De vrouw van Annemarie en haar gezin stie in september 2024 volslijn op een kop. Ze kregen de diagnose epithelioid sarcoom. Dat is een weekendele kanker. Dat zit bij mij voornamelijk in de spieren. Ik had enigszins ergens in de botten en een paar in de longen qua metastase. Nederland is eigenlijk op dit punt nog net zo vier dat zij daar wat mee kennen of dat ze die wat aanbieden kennen. Weet er echt net best dat eigenlijk ziekje maar. Dus ik ben eerst naar hoe stuurt naar die diagnose. Ze nemen dat ook watchful waiting. Dat is thuis afwachten maar hoe het eigenlijk gaat. Maar Annemarie liet het je net bij zitten. Afwachten en neerdwaan gie er bij haar net in. Ze ging zelfs op onderzoek naar mogelijkheden die ze bij de dokters net aanbeen kregen. Zat we aan de bank naar Amsterdam gaan, naar je centrum hyperthermie. Daar werken zij koorts op in die tumoren. Dat maakt er eigenlijk zo zorgen dat het immuunsysteem toch best wel een reactievermogen krijgt van iets mee aanvallen, dat hoop je dan. Bij mijn laatste PET-scan kwam daar gelukkig ook dat ik nog steeds helaas een geringe toename ha, in millimeter gewijs, maar ik had ook afname. Via het centrum hyperthermie kwam Annemarie bij een behandeling in Duitsland. Ja, dat is geweldig. Je hebt strohalmen. En dat ik denk, wat die oncoloog zei, hij had een Nederlandse patiënt met hetzelfde als wat ik had. Alleen zie je several months clinically clean now. En dat ik denk, wauw. Hoe dan? Het nadeel van deze behandelingen is dat ze alles zelfs betalen moeten. De behandeling in Duitsland kost het meer dan €40.000. Daarom kwam vriendinnen en thuishelp Adriana in actie. Ik zeg die paniek bij Annemarie en die hield erover van Adriaan, dit gaat volle meer kosten, je hebt me vergist. Ik had al zijn mijn broer en mijn schoonzus, ik kon het afblazen. Ik zei, doe kost helemaal niks afblazen. We zullen zien dat het goed komt. Maar ik zei, hoe weet ik nog net? Dus wij zitten hier wat ik jaren aan een bakje koffie. En ik zei, ik ga even wat meisjes bellen. En ik zei aan, als je wij gaan, riet ik bij thee aan. En dan secretair in de groep smieten. Van waar weet ik zij wat van? Ik denk van dan wie moet wat bedenken. En Sani en dacht ik van wie door een glazen huis of En ik denk dat ze dat in Holland doen kennen, waarom kunnen we dat hier net doen? Annemarie en haar familie hopen dat ze het bedrag bij wel krijgen kunnen om de behandelingen dwaan te kennen. Want opjaan zit er net in. Niemand wil je wij, toch? Ik bedoel, we hebben ook jouw bandjes. En een mandje, daar ben ik al 29 jaar bij. Maar ik krijg een zusje met jouw bandjes. En een leefmandje. En ik heb een broertje met 6 bandjes en een vrouwtje. Dus als je een pruttig hebt van te horen, dan was je er net bij.